Tomke mantje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke en Romke ruilje. Oeh, Tomke. Tom is dadelijk de squalita. Nee. Dan gaat de telefoon. Cornelia neemt op. Ja, mijn Cornelia. Tomke shot naar Romke die in zijn koer leidt te sliepen. Ze zoeken nooit naar school. Die mij altijd doen wat ze zelfs willen. Sliepen, ons boetenbordje. Ze is altijd vrij. Tomke rent naar de verklaaikisten. Hij squat wat in de kleren om en dan shot er een hoenenpak. Ja! Ja! Ik wil je het een hondje wezen. Tomke loekt het hoenenpak aan. Ja. Dan rent er naar Romke toe. Roef! Roef! Ik ben Romke. Romke schrikt wekker. Hé, Tomke. Waarom hast du dat pak aan? Ik ben Romke. Nee, net weer. Ik ben Romke. Ik ben een hoen. Zie maar naar mijn eren. Ja, naar mijn stut. En ik heb oerel hierkes. En ik jit van Romke. Romke begint het ek een mooi spultje te vinden. Oké, maar dan ben ik Tomke. Goed, dan ruilen we gewoon. Ja. Romke denkt even nee. Maar dan moet ik 10 kleren aan. Oh, het is net echt. Goed. Nou, dan eerst pak het waan. En nou mijn trui. Zo. En mijn broekje. Nou pak ik weer aan. Het kriebelt op mijn blete vel. Ja. Romke pakt de kleren en doet ze aan. Ze binnen wat te grut, maar dat kan hem niet schelen. Cornelia had de telefoon dellijn. Wat toch een jim nou? Waar ruilen? Ik ben Romke, want ik had je het geen nocht om naar squalita. En ik ben nou Tomke. Maar toen hast je het vrij, Tomke. Je wat krijg bellen. Echt weer? Nou, maar ik bloe Romke. Zullen we op een bank zitten, geen Tomke? Romke, een boekje lezen? Ja, goed. Maar dan mag je mij voorlezen, hè? Zo watje ze een skofke. Bij het eten krijgt Romke ballen uit Tomke zijn wat. En Tomke, die eet uit Romke zijn bakje. Geen brokjes. Dat mocht net van Cornelia. Je moet er aast naar bed. Maar hoe moet dat nou? Waar moet je hem nou sliepen? Ik sliep in Romke zijn koer. En ik heb Tomke zijn bed. Nou, ik weet net... Ja, toe Cornelia. Maai het? Cornelia laakt het. Nou, goed dan. Yes! Eerst brengt ze Romke naar Tomke zijn bed. Lekker kussen, Romke. Tomke? Lekker koesen. Dan brengt Cornelia Tomke naar Romke zijn koer. Zo. Nou, moest ik een tekken naar Romke? Nee toch? Hondjes sliepen nooit onder een tekken. Nou, zelfs weten. Lekker sliepen. Woef, woef, woef. Romke lijkt al gauw te sliepen. Hij snorkt het roer. Maar Tomke, die draait in een hoenenkoer. Dan leidt er sa. En dan weer sa. Hij kan maar net sliepen. Die is wel hut. In een had er zijn nocht. Cornelia!
Hè? Ja, Romke. Ik wil weer op mijn eigen bed sliepen. Maar Romke, toen luister eens in die eigen bed. Nee, ik wil geen hoentje meer wezen. Tomke doet het hoenenpak uit en stapt uit de hoenenkoer. Nou ben ik Tomke weer en ik wil op mijn eigen bed. Maar daar lijkt al een Tomke. Nee, dat is Romke. Cornelia lakert. Ik vind het vol lastig met die naam, ja. Is alles nou weer gewoon, Tomke? Ja, Oké. Cornelia en Tomke rennen naar Tomke zijn kamer. Romke. Dan mag van mijn bed afgaan. Ik wil daar nou weer sliepen. Nee, ik ben Tomke en dit is mijn bed, Romke. Ik ben Romke net meer. Ik had het pak toch net meer aan. Zo dan. Maar ik had die kleren nog wel aan. En ik wil je net wij. Oh, dit bed lijkt volle lekkerder als mijn koer. Nou, Tomke shot Cornelia aan. Dit is vol lastig. 2 Tomkes en 1 bed. Hoe moet dit nou? Tomke denkt nee. Dan krijgt er een idee. Misschien kunnen er wel 2 Tomkes op mijn bed? Hé, ja, dat is gezellig. Nou, dan maar we eerst maar eens even zien of die Tomkes wel op het bed passen. Ja. Tomke doet gauw zijn pyjama aan Sa, en dan kroept er bij Romke onder het dekbed. het past, krijg Cornelia. Nou, ik hoor het dan. Yes, yes. Dan mag je hem je vannacht allebei te sliepen. Maar morgen is alles weg gewoon, ja? Oppraat. Oh, praat. Nou, daar moet ik eerst nog een nachtje sliepen. Die Romke. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.